Mijn naam is Geert Tichelaar en ik ben streekdichter van Noord-East-Friesland. Van vreed 2 juli aan mei vreed 16 juli fiets ik door de hele gemeente en door de stad Dokkum en alle 52 dorpen aan. Ik wil me daarbij net alleen inspireren laten door de tocht, door de loonsdouwers zelfs, maar ook door de inwoners, omdat ik graag mijn harren, maar jou dus, in een kunde komen wil. Zoek daarom gauw op www.wutbild.com om te zien wanneer ik bij jou in het dorp kom en schreeuw op wat ik nevens jou per vast opnemen moet in het gedicht dat de titel Ballade van wat eerst mij krijgt. Ik zou zeggen, graag ontzien in juli.